Lieverd, ik ben thuis. Hi. Hoi. Oh, ik heb toch zo'n leuke dag gehad vandaag met Elise. Oh ja? Ik heb eerst lekker uitgeslapen en toen heb ik ontbeten. En daarna ben ik naar Elise gegaan. Leuk hè? Ja, ik ben naar haar toe gefietst en toen hebben we samen door de duinen gefietst. Nou. En we hebben daar lekker ontbeten op het strand. Joh. Nee, geluncht op het strand. We hebben daar lekker geluncht op het strand. En na de lunch zijn we daar nog even gebleven. Oh ja. En toen is er zoiets leuks gebeurd. Je kan me niet geloven. Oké. Ja, we kwamen toen aan het vliegen. Goed zo. Leuk. Hallo allemaal, Dutchies to be. Wat een onwijs interessant gesprek was dat. Nee, oké. Maar we hebben hier wel zinnen in gezien die in het perfectum staan. De voltooid tegenwoordige tijd. De present perfect. Ja. Dat zijn andere grammaticale termen. En hierin zagen we dat sommige zinnen hebben of een vervoeging van hebben als hulpwerkwoord hadden. En de andere hadden een vervoeging van zijn als hulpwerkwoord. En in deze video ga ik jullie 6 categorieën van werkwoorden leren, waarbij je zijn gebruikt voor het perfectum. Dus let goed op in deze video en maak aantekeningen als je nu eindelijk een keer wilt weten wanneer je dus hebben of zijn gebruikt. De eerste is het makkelijkst, namelijk je gebruikt zijn met zijn. Wat betekent dit? Nou, het voltooid deelwoord van zijn is geweest. En als je dus geweest hebt in de zin, dan gebruik je voor het hulpwerkwoord een vervoeging van zijn. Bijvoorbeeld, ik ben vandaag in Leiden geweest. Maar ik ben dit jaar niet in Latijns-Amerika geweest. En Nala is vandaag heel lief geweest. Maar Veggie is vandaag heel stout geweest. Dus je ziet een vervoeging van zijn, ik ben, Nala is, plus geweest. En aan de andere kant gebruik je dus hebben altijd met hebben. En dat is bijvoorbeeld, ik heb vandaag een leuke dag gehad. Want gehad is het voltooid deelwoord van hebben. Dus hebben gaat met hebben en zijn gaat met zijn. Nu categorie 2 en dat zijn werkwoorden die een soort transformatie aangeven van de toestand van het subject. Oké, een beetje vaag, maar het subject of het onderwerp, dat ben ik bijvoorbeeld of iets anders en er is een verandering. En voorbeelden van werkwoorden zijn worden, stijgen, dalen, zakken, slagen. Dus er verandert iets in jouw toestand of in de toestand van een dier of van een ding bijvoorbeeld. Want als je hebt stijgen, bijvoorbeeld de rente op jouw hypotheek kan stijgen of de rente kan dalen. Dus het hoeft niet per se een persoon of dier te zijn. Het kan ook iets anders zijn, meer abstract of een ding. In elk geval is dit een lijstje met een aantal voorbeelden. En trouwens, op mijn Patreon pagina is een groter overzicht met ook alle theorie, alle categorieën en oefeningen. Dus als je meer wilt leren, kun je na het kijken van deze video naar mijn Patreon pagina gaan. En als je een Patreon bent, dan heb je dus toegang tot deze materialen. Maar nu terug. We gaan kijken naar een paar voorbeelden. Marianne is een leuke vrouw geworden. Zij is een leuke vrouw geworden. She has become a lovely woman. Tijdens de feestdagen heb ik veel gegeten.
En daardoor ben ik 5 kilo aangekomen. Aankomen is dikker worden. Dus ik heb veel gegeten. Dat is met hebben. En daardoor ben ik 5 kilo aangekomen. Mijn lichaam, de toestand van mijn lichaam is dus veranderd. Van dun naar dik. En de derde nu hier als voorbeeld. Wanneer ben jij met je studie begonnen? Ben jij begonnen? So when have you started? Eerst deed je niks. En toen was er een verandering. Namelijk dat je iets ging doen. Dus een verandering van jouw toestand of van de situatie. Dan zijn er een paar werkwoorden die niet echt in een categorie vallen, maar waarbij je wel altijd zijn als hulpwerkwoord gebruikt. Namelijk deze. En de meest frequente hiervan zijn blijven, gebeuren en ook wel lukken. Dus ik ga daar de voorbeelden mee geven. En voor blijven en gebeuren stonden trouwens ook voorbeelden in de intro. Namelijk, Elise en ik zijn na de lunch nog een tijdje op het strand gebleven. After lunch, Elise and I stayed at the beach for a while. Elise en ik zijn op het strand gebleven. En met gebeuren was het voorbeeld. Daarna is er iets heel bijzonders gebeurd. After that, something special has happened. Dus is gebeurd. Er is iets bijzonders gebeurd. En met lukken kun je bijvoorbeeld zeggen, en is het allemaal een beetje gelukt? Dus did it all work out? Of letterlijk has it all worked out? Is het allemaal een beetje gelukt? De vierde categorie waarbij je altijd zijn gebruikt is als er een passieve zin is die in het perfectum staat. Of die in het plusquamperfectum staat. Maar dan gebruik je ook de verleden tijd van zijn. Ik ga hier niet heel veel op in, want ik heb een video gemaakt over het passivum, over de leidende vorm. Die kun je hier kijken en daarbij leg ik uit wanneer je woorden en wanneer je zijn gebruikt als hulpwerkwoorden. Nou, zijn gebruik je dus in het perfectum en het plusquamperfectum. Altijd, altijd, nooit hebben. Alleen zijn en voorbeelden zijn. Mijn fiets is gestolen. My bike has been stolen. Ik ben aangenomen. I was hired. Or I have been hired. En de derde. Wij zijn vandaag 3 keer door een onbekend nummer gebeld. Wij zijn gebeld. Ook een passieve zin en dus ook met zijn. We have been called by an unknown number. De laatste 2 categorieën, daarbij gebruik je soms zijn, maar toch ook soms hebben. En we hebben daarvan ook al een voorbeeld gezien, namelijk fietsen. Ik zei eerst in de intro, ik ben naar Elise gefietst. Ik ben gefietst. En daarna, wij hebben door de duinen gefietst. Of wij hebben in de duinen gefietst. So I biked to her and then we biked together through the dunes. Or in the dunes. Something. Maar wanneer is het dan zijn? En wanneer hebben? Als je iets zegt dat je van A naar B gaat, dan gebruik je zijn. En meestal ook dus de prepositie naar. Dus daarom zei ik ben naar Elise gefietst. Mijn huis, Elise's huis, ik ben naar haar gefietst. Ik kan ook zeggen ik ben naar haar gelopen. Of weet ik veel, gereden. Maar daarna zei ik, wij hebben door de duinen gefietst. Ja, niet specifiek van A naar B, maar gewoon een rondje. We hebben gefietst.
zonder dus specifiek een beginpunt en eindpunt. En dan gebruik je dus hebben. Een ander voorbeeld is, ik ben vandaag naar het bos gelopen. En in het bos heb ik met de hond gelopen. Of zo. Dus ik ben naar het bos gelopen. En in het bos heb ik gelopen. Want er is geen eindbestemming. Dan de laatste categorie waarbij je dus ook hebben of zijn gebruikt. En dat zijn werkwoorden die soms overgankelijk worden gebruikt en soms onovergankelijk. Wat betekent dat? Oké, overgankelijk is dat je een object of een leidend voorwerp in de zin hebt. En onovergankelijk is dat je dat niet hebt. Nog steeds vaag. Ik ga je voorbeelden laten zien. Dit zijn weer werkwoorden die soms overgankelijk en soms vergankelijk kunnen worden gebruikt. En ik ga een paar voorbeelden laten zien. Andrea is tijdens haar therapie heel erg veranderd. Hier heb je geen object in de zin, alleen Andrea. En dan is het dus een onovergankelijk werkwoord hier. En dan gebruik je zijn. Zij is veranderd. Maar als je van Andrea het object maakt en je hebt een ander subject, een ander onderwerp, bijvoorbeeld de therapie, heeft Andrea veranderd. Nu is Andrea het leidend voorwerp. So the therapy has changed Andrea. Dus nu is veranderen een overgankelijk werkwoord. Ja, want er is nu een leidend voorwerp en dan gebruik je dus hebben. Dus de eerste weer. Andrea is veranderd. Andrea has changed. En de tweede. De therapie heeft Andrea veranderd. Nu is Andrea het leidend voorwerp. Duidelijk? Of nog niet? Oké. Eén laatste voorbeeld dan. De allerlaatste. Bijvoorbeeld kalmeren. Oké. Ik was verdrietig, maar na een uurtje ben ik eindelijk gekalmeerd. Geen leidend voorwerp, alleen ik. Ik ben gekalmeerd. I calmed down. Dus met ben, want het is onovergankelijk. Maar als we zeggen, mijn vriend heeft mij gekalmeerd, dan zie je dus, mijn vriend is het subject. Nou ja, mij, ik, dus mij, ik ben nu het direct object, dus hebben, want het is overgankelijk. Mijn vriend heeft mij gekalmeerd. De eerste was ik ben gekalmeerd. De tweede, mijn vriend heeft mij gekalmeerd. Veel, zoals eigenlijk altijd. Ja, de laatste categorie was misschien vrij ingewikkeld. Ik hoop dat de andere wel allemaal iets duidelijker zijn. En als je nu meer wilt oefenen en de theorie wilt hebben en de lijsten met de werkwoorden voor zijn in de verschillende categorieën, dan kun je naar mijn Patreon website gaan. En als je een Patreon bent, dan kun je deze allemaal downloaden. En ik heb een extra oefening met wanneer je dus hebben of zijn gebruikt. Maar voor hier ook een kleine oefening, namelijk met 4 zinnen. En jij mag dan in de reactie zetten welk werkwoord je hier gebruikt. Nummer 1. Ik blank in de zee gezwommen. Zwemmen. Ik blank in de zee gezwommen. En in de zee blank veel vissen gezien. In de zee blank veel vissen gezien. En de laatste is een vraag. Blank, jij ook op het strand geweest? Blank, jij ook op het strand geweest? Dus 3 zinnen, niet 4. 3 zinnen. Zet ze in de reacties. Als je nou meer Nederlands wilt leren met mij
en je bent nog niet geabonneerd, doe dat dan nu. Vond je deze video leuk? Geef het dan een like alsjeblieft. En ik zie jullie in de volgende video. Doei!